Kaide. Mine Namarilva. En dit is Pangtori. Zeg jij Temewaka of Temewaka of Temiewaka? Saneng. Het is eigenlijk een strikvraag, want het gaat niet om welke zin je zegt. Want ze zijn alle drie gewoon goed hoor. En ze worden ook vaak met elkaar verwisseld. Het ene moment zegt men Temiewaka en het andere moment zegt Temewaka. Dus het gaat niet zoveel om de uitspraak, maar wel om de zinstructuur. Dat is iets wat heel bijzonder hier is. Dus laten we de zin eens ontleden. We beginnen met de volledige zin. Temiewaka. Als we dat gaan ontleden, dan vinden we de volgende woorden hierin. Te is een tijdsaanduiding. Mi is een persoonlijk voornaamwoord. E is een hulpwerkwoord. Waka is een werkwoord. E als hulpwerkwoord wordt hier gebruikt om een activiteit aan te duiden dat gebruikelijk is. Er zijn verschillende soorten hulpwerkwoorden, maar hier gaan we het gewoon simpel houden. In dit voorbeeld wordt het hulpwerkwoord gebruikt om iets te zeggen over de activiteit. Waka, lopen, dat gebruikelijk is. Te mi e waka, dan gebruiken we dus het woord e. En e is een variant van de. De betekent zijn in het Nederlands. Een andere bijeenkomstigheid is dat tijdens het spreken woorden vaak worden samengevoegd. Dus in plaats dat wij zeggen te mi e waka, de volledige zin, wordt er heel vaak een samenvoegsel gebruikt, waardoor een heel nieuw woord kan ontstaan. En dan krijg je dus de zin te me waka. Maar me is dus eigenlijk een samenvoeging en de tussenstap daarvan is de tweede zin. Te me waka. Tussen de M en de E zie je een apostrof. En daarmee wordt er eigenlijk aangeduid dat het een samenvoeging is van twee verschillende woorden. Je kan het vergelijken met het Nederlandse woord des ochtend, 's ochtends, des avond, 's avonds, des middag, 's middags. Het is eigenlijk hetzelfde principe. En dat is in Surinaamse taal ook gebruikelijk om te doen. Alle drie de zinnen zijn goed. En nu weet je wat je hiermee dus zegt door middel van grammatica. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang-tongen te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori. En tamboom!